Geef mij een man. Bij wie ik op de voeten kan staan in een dans. Een voorovergebogen man om te schuilen. Met grote longen voor mijn kinderen van morgen. Die op het strand even geen achterbankkotsers krokodillen willen oppompen. Een gestreken man voor de zekerheid. Naast mij op familiefeesten. En vooral ze vraagt of ze mij verkeerd heeft opgevoed. Geef mij een man voor mijn moeder. Ik ben vergeten. Ik ben vergeten hoe het voelt om als kikker geschminkt te zijn. Hoe de verf in de zon opdroogt en kraakt als je lacht. En hoe ik dan bang werd omdat ik dacht dat ik plots in een hele oude kikker veranderde. Ik ben vergeten hoe het was om in de nek van mijn vader te zitten. Mijn handen op zijn hoofd te leggen. Alsof ik hem beschermde. Ik ben vergeten wie er in mijn klas zat. Wie de mooiste pennenzak had. Wie ik het eerst wilde zoenen. En wie mij ooit zo dik als Afrika noemde. Ik ben eens vergeten mijn cavia uit de zon te halen. En toen ik terug in de tuin kwam, lag hij daar als een zwart geblakerd te lang gebakken stukje brood. Ik ben vergeten wat ik toen dacht over de dood. Ik ben zoveel namen vergeten. Ik ben de naam vergeten van de leidster op Jongenskamp die elke dag mijn haar in een dotje wilde draaien. De man die na mijn val in de regen met de fiets mijn hoofd heeft gehecht. Vergeet waarom ik aan het haar van mijn zus trok, zo vaak dat ik haar aan een haarstukje hielp. Ik ben vergeten waarom ik als kind masturbeerde, denkend aan een vuilbehaarde Jezus met zijn uitstulpend kruis. Ik ben alles vergeten vanaf de tweede zin van het lied. Ik ben vergeten wat de zigeunerin met haar zware bewegelijke wenkbrauwen als vervaarlijk koffiedik in mijn handen heeft gelezen. Mijn eigen toekomst ben ik vergeten. Ik ben vergeten hoeveel ik van je hield. Ik had het nochtans in een boekje geschreven met mijn handtekeningen rond. Vergeten waar de kloven in je lippen zitten in de winter en hoe je slaapt. Of je in een bochtje lag, de knieën opgetrokken of uitgestrekt en wij dan om de lakens vochten. Hoe in het felle licht van Sevilla onze pupillen zich samen trokken. Maar ik ben niet vergeten wat ik vergeten ben. Daaraan denk ik nog het meest. Zoals aan wat mijn moeder bedoelde. Toen ik, nog zo dik als Afrika, mijn cavia nog malt, haar vroeg waarom vergeten geen ge krijgt. Hè? Zoals geslapen en gegeten en gedanst. En zei toen mijn moeder, terwijl ze de strijk oploerde, mompelde. Alsof ze de woorden tussen de kleren schoof. Vergeten wordt nooit voltooid.